Beste broeders en zusters, vandaag is 5 maart, zaterdag. En wij beginnen onze lectie divina met het boek van leven van onze gemeenschap. Wij mediteren vandaag nummer 94. Het heilige geschenk dat aan de kerk is toevertrouwd. Dit heilige geschenk dat aan de kerk is toevertrouwd, ontvangt ieder van een ander en zal op een dag aan een ander moeten worden doorgegeven. De heilige traditie en de heilige schrift vormen een heilig getuigenis van het woord van God dat aan de kerk is toevertrouwd. Alle heilige mensen, verenigd met hun herders, die volharden in de leer van de apostelen. De herder van de kerk, bisschoppen, priesters, maken de leer van de apostelen voor ons toegankelijk. Het authentiek interpreteren van het geschreven of overgebrachte woord is uitsluitend toevertrouwd aan het levende leergezag van de kerk. We hebben het woord van God ontvangen dat door de schrift, de traditie in het leergezag is overgeleverd. Dit leergezag staat uiteraard niet boven het woord van God, maar staat ten dienste van haar. Onderwijst alleen datgene wat door het goddelijk gebod is overgebracht. En met de hulp van de Heilige Geest hoort zij het in alle ernst, bewaart het zorgvuldig en legt het getrouw bloot. Het is door de getrouwe overdracht van de Heilige Geest dat het volk van God een bewustzijn van geloof krijgt, onder leiding van het leergezag. Hij die is neergedaald, is dezelfde die ook is opgestegen, hoog boven alle hemelen, om het heelal te vervullen. Hij heeft ook gaven gegeven. Sommigen maakte hij apostelen, anderen profeten, anderen evangelisten, weer anderen herders en leraars, om de heilige toe te rusten voor het werk der bediening tot opbouw van het lichaam van Christus. De bisschoppen hebben de eerste verantwoordelijkheid, de verantwoordelijkheid om te prediken en te onderwijzen. Verlicht in het licht van de geest van de waarheid, houden zij het woord van God, waardes het trouw vast, leggen het bloot en verspreiden het nauwgezet in hun prediking. Na de bisschoppen zijn het de priesters die de plicht hebben het woord van God te verkondigen, evenals de diakens en de gevormde leken. De breed van het vlees geworden woord, dat wil zeggen de kerk, onderwezen door de Heilige Geest, streeft er naar de Heilige Schrift steeds beter te begrijpen, om haar kinderen te kunnen voeden met het woord van God. Het is echter noodzakelijk dat katholieke exegeten en andere geleerden van de heilige theologie in nauwe samenwerking onder het waakzame oog van het heilige leergezag met de meest geschikte middelen, de goddelijke teksten, onderzoeken en verklaren, zodat een zo groot mogelijk aantal predikanten van het woord van God, het volk van God, op vruchtbare wijze de voeding van de schrift kan aanbieden, die de geest verlicht, de wil versterkt, de harten van de mensen in de liefde van God doet ontvlammen. Het heilig concilie moedigt iedereen die zich inzet voor bijbelstudies aan om door te gaan met al hun inzet en hun kracht te verdubbelen in navolging van de opvattingen van de kerk, het werk dat gelukkig is begonnen. We zien hier het belang
van een goede vorming om goede overbrengers, goede verkondigers van het woord van God te zijn. De eerste lezing komt uit de profeet Jesaja, hoofdstuk 58. Zo spreekt God de Heer. Wanneer gij uit uw midden de onderdrukking verwijdert en de dreigende vingers en de kwaadsprekerij, wanneer gij uw hart voor de hongerige opent en de mistroostige verzadigt, dan straalt uw licht in de duisternis, dan wordt uw nacht als de middag. Dan zal de Heer u blijven geleiden. Hij zal u in dorre streken verzadigen en aan uw gebeente zal hij kracht geven. Als een gesproeide tuin zult gij dan worden, als een bron waarvan het water nooit wegblijft. Dan bouwt gij de oude ruïnes weer op en herstelt gij de fundamenten van vroeger. De prijzendichter zal mij u noemen, degene die weer leven brengt in de straten. Wanneer gij op de Sabbat geen reis meer onderneemt en op mijn heilige berg niet langer uw voordeel najaagt, wanneer gij de Sabbat uw vreugde noemt en de heilige dag van de Heer eerbiedigt, wanneer gij die dag in ere houdt door niet uw zaken na te gaan en niet uw voordeel te zoeken en geen handel te drijven, dan zult gij vreugde vinden in de Heer. Dan voer ik u alle bergen van de aarde over en laat ik u genieten van het erfdeel van Jacob, uw vader. Waarlijk, door de mond van de Heer is dit woord gesproken. Woord van de Heer. De lezing van Jesaja toont ons het doel, het pad dat wij begrepen. De Heer zal je eeuwige rust geven. Hij wil ons kennis laten maken met de eeuwige Sabbat. Door de Sabbat te vieren, erkent en viert de mens de aanwezigheid van God in de wereld en in de tijd. De christelijke zondag zegt dit alles op een nog duidelijker manier dan de Hebreeuwse zaterdag, omdat zij herinnert aan de verrijzenis van Christus, het begin van de nieuwe schepping, van vrede en van de rust van God. We mediteren Psalm 86. Aanhoor mijn gebed, Heer, en wil mij verhoren. Ik ben ongelukkig en arm. Bescherm mij, want u ben ik toegewijd. Draag zorg voor uw dienaar, hij rekent op u. Mijn God, zijt gij toch, heb erbarmen met mij. Voortdurend roep ik tot u. Verblijd het hart van uw dienaar, Heer. Ik richt mij tot u vol vertrouwen. Gij zijt immers goed en genadig, Heer, barmhartig voor elk die u aanroept. Luister dan, Heer, naar mijn bidden. Geef acht op mijn smekende stem. De psalmist leert ons in zijn gebed om ons met al ons vertrouwen tot God te richten en zo zullen wij in onze gebeden verhoord worden. Aanhoor mijn gebed, Heer, en wil mij verhoren. Het evangelie is volgens Lucas, hoofdstuk 5. In die tijd bij het tolhuis gekomen, richtte Jezus zijn blik op een tollenaar die daar zat, een zekere Levi. Hij zei tot hem, volg mij. De man stond op, liet alles achter en volgde hem. Levi nu bood hem in zijn huis een groot feestmaal aan, waarbij onder andere talrijke tollenaars met hen aanlagen. De fariseeën, met name de schriftgeleerden onder hen, morden daarvoor tegen zijn leerlingen. Waarom zeiden ze, eet en drinkt gij met tollenaars en zondaars? Maar Jezus nam het woord en sprak.
niet de gezonden hebben een dokter nodig, maar de zieken. Ik ben niet gekomen om rechtvaardigen te roepen, maar zondaars, opdat zij zich bekeren. Woord van de Heer. Het initiatief tot verlossing komt van God. De mens moet alleen Christus aanvaarden en hem volgen. Verlaat zijn eigen wegen om de wegen van God te volgen. De zonde die iemand misschien heeft begaan, is geen beletsel, want Jezus vergeeft de zonde. Maar het is noodzakelijk dat de mens zijn verkeerde weg erkent en alles verlaat om een nieuw leven te beginnen, te ontvangen van Christus. En hoe kan de christen laten zien dat hij een nieuw leven in Christus heeft aanvaard? Door medeleven te tonen aan allen en bezorgd te zijn voor het heel van allen. Bezorgd te zijn voor het heel van allen, niet alleen voor onszelf. Broeders en zusters, mogen deze 40 dagen tijd voor ons allen een nieuw begin zijn in Christus.